Welkom bij Aquazoo! Een hele goede middag allemaal, welkom bij de Zeehondensafari. Bent u er allemaal klaar voor? Ja. Maar zijn jullie ook op de overstap? Ja. Let's go! Dobber zit hier vooraan. Dobber is hier geboren. Dobber is 2 jaar oud. En Dobber zijn kleine zusje zit daar rechts. En dat is Mila. En Mila is dan de pup van 5 weken. Eigenlijk heb jij de droombaan van elke groep 7 leerling. Nou, het is zeker een hele mooie baan. Wat is nou eigenlijk het stomste? Wordt wel vaak verromantiseerd. Dat is wel zo. Heel veel mensen denken dat wij... In een Disney-film leven? Ja, precies. Makies, kom maar! Kom maar jongens! Maar er horen natuurlijk ook wel klusjes bij die wat minder fris zijn. Poepscheppen. Poepscheppen, het echte poepscheppen. Jazeker. Maar je blijft er vrolijk onder, zo te zien. Ja, dat is toch leuk. Je ziet ook dat het dier dan weer blij is als hij een schoon verblijf heeft. Toch wel een beetje in Disney-film. Ja, wel een beetje. Een beetje Pocahontas. Simmer in Friesland. Wat mij mogelijk maken door Rabobank en de Peugeot dealers Haima en Hilkema.